Wat weer een prachtige dag met die zinnen erbij en noffelijke temperaturen. Mooit iets warmte. Morgen ik nog zo'n dag, maar daarna wordt het oosten, dan wordt het kouder. Krijgen we noordwest tot noordelijke streming. Maar eerst nog joen en vannacht. Dan is het vrij helder, misschien een beetje bewolking. Temperaturen zomaar bij de 4 of de 5 graden heen. En de wind is net al te sterk, komt uit noord, noordwest, letter misschien wel wat meer westelijk. En dan morgen vol op zinnen. En de temperaturen, ze mogen doorwijzen, staan 14, 15 graden op de eilanden en direct in de kustgebieden, alle kustgebieden, dus ik om die maar heen. En zo'n 16, 17 graden op het vasteland. En de wind, die komt morgen uit het westen tot noordwesten waai, is zwak of matig. En die matige wind vooral letter op de dag en vooral in het waardgebied en kustgebied. Dan zetten we terug naar de orendagen. Toons en vrijdag, het zijn 2 dagen maar meer bewolking. Ja, het zal wezen. Maar de temperaturen kom ik leger uit over 12 graden. En er is zelfs kans op een buiken. Dat geldt dan van vrijdag. Het stelt net al te vol op warm, maar dat zou zomaar kunnen. En op sneeuw heb ik kans op een buiken. Maar wat zinnen, maar bewolking en een temperatuur om en bij de 10 graden heen. En dan zitten we om en bij de normaal. Maar de temperatuur misschien krijgt er wel wat onder. Ja, dan is het in één keer oorwaar. Dan is de warmte voort en komt het wisselvallige water misschien wel heel en al te vast in. En we moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.